keer over de dik heen? Of mag je daar toch speciale zaken voor ondernemen? Nou, je mag vergunning onvrij voor transport, omdat het breder is dan. Je had de hele dik even nodig. Dat is 84 breed, dus dan mag je de hele dik even hadden. Een vergunning onvrij en even goed in donker. Ja, dat betekent dat er geen druk is bij je heen dan. Dan gaan al je hartstikke goed. Hij ziet er goed uit zo. Ja, en dan ben je lampenpjel en de BM mag je om denken. Voorzichtig, nou, dat zie je 20 centimeter onder, dus dat is cool mooi. De skiersteens die hier het probleem eigenlijk met de foyer en de bezoekers die hier dan komen, dat die eigenlijk zich net rondrennen kennen. En dat meiden we dus nog. Hier is nou correct eigenlijk de constructie geplaatst. En die constructie die is net uitgevoerd als een spantconstructie, wat in feite normaliter het geval was. Zo. Maar eigenlijk is de drager van het dak, dat is dus een BM-burn, een stalen BM. Het unieke van wat we hier nu realiseren, dat is dat wij eigenlijk in eigen omkringen dus de kennis en de mogelijkheden hebben dat lokale bedrijven met elkaar dus zo'n unieke BM-meidje kennen en dan ik plaatsen kennen. Nou ja, wij stellen hem nou natuurlijk even aan. Even de fijne laatste handelingen even en dan kom je letterlijk een paar weken mee. Dan geven we je een palissade omheen, een meidje, er komt nog glas omheen. En een soort hekwerkje, sierhekwerkje komt er omheen en dan is het klaar.